Basisschool De Bongerd deed mee aan een project van Brandweer Limburg-Noord. De kinderen van groep 6 werden opgeleid tot woningchecker en kunnen hierna een woning controleren op brandveiligheid. Dit project wat we nu hebben gedaan is eigenlijk een uniek project in Nederland. We pakken eigenlijk 2 kwetsbare doelgroepen bij elkaar, de kinderen en de ouderen. En wij kunnen zelf niet als brandweer bij iedereen of achter de voordeur komen om te kijken naar een stukje brandveiligheid. Dus door de kinderen daarin mee te nemen, leren de kinderen over brandveiligheid en kunnen ze dit in hun latere leven meenemen. En door te kijken naar een stukje brandveiligheid bij de ouderen, kunnen ze ook bij de ouderen het gesprek aangaan. Dus wordt brandveiligheid een gespreksonderwerp bij beide doelgroepen. Het project houdt in dat er 2 lessen gegeven werden op school. En de eerste les was echt voor de kinderen van groep 6. En daarin ging het vooral over preventie en wat moet je doen als er brand komt. En spelen met vuur, hoe gevaarlijk is dat. Ook over de brandweer natuurlijk, dus het was voor hun ook kennismaken met de brandweer. Vervolgens hebben ze daar in die les ook de checklist doorgenomen. En zijn vervolgens naar opa en oma of een oudere buurman of buurvrouw gegaan om het huis te checken. Zo van, is het een brandveilig huis? En vervolgens is vandaag de tweede les geweest en daar zijn de opa's en oma's bij betrokken om te kijken van, goh, wat kunnen wij doen om brand te voorkomen. En bij wie ben jij langs geweest? Bij opa en oma. Bij mijn opa, genaamd Henk. En heb je zo ook iets nieuws geleerd? Ja, dat er geen andere spullen meer in de meterkast moeten liggen. Bijna niks, hij deed het supergoed. Er zijn genoeg redenen te noemen waarom het belangrijk is om deel te nemen aan dit project. Aan de ene kant om een stuk preventie, dat kinderen zich ook bewust zijn van de gevaren van brand. Daarnaast de kennismaking met de brandweer. En het mooiste van het project, wat ik zelf heel waardevol vind en wat je ook vanmorgen heel erg teruggezien hebt, is gewoon dat de link is gelegd tussen de ouderen en de jongeren. En dat zij samen daarin opgetrokken zijn om te kijken van hoe veilig is nou eigenlijk het huis van opa of oma of de buurvrouw en wat moet er veranderd worden. Wat heb je allemaal geleerd van dit project? Dat je de wasdroger na iedere beurt moet schoonmaken. Ik heb geleerd dat je de deuren dicht moest doen als het nacht was. Want als er dan brand uitbreekt, blijft het op één plaats voor een tijdje. En dat wist ik nog niet. Ook Elke is langs geweest als woningchecker. Zij inspecteerde het huis van haar buren en heeft hen verschillende dingen geleerd over brandveiligheid. Bijvoorbeeld even de stofzuiger langs de brandmelders. Want er komt de stofzuiger normaal niet. Meestal is de stofzuiger laag bezig. En nu moet je toch eventjes naar de brandweer. En wat vinden jullie van dit initiatief? Heel bijzonder. Een heel goed initiatief. Het project De Woningchecker is op 4 basisscholen in de veiligheidsregio Limburg-Noord uitgevoerd. En dit was een groot succes. De reacties zijn heel erg goed. Mensen zijn enthousiast. Zijn heel dankbaar eigenlijk dat we dat doen. Dat we ook de kinderen daarbij betrekken en de ouderen daarbij betrekken. Die 4 scholen gaan we dadelijk evalueren. Nou, dan gaan we kijken van hoe kunnen we het project nog beter maken. En dan hopen we eigenlijk dat we het verder kunnen uitrollen. Eerst binnen onze eigen regio, maar hopelijk gaat het ook landelijk opgepakt worden. Wij zijn nu aan het bekijken om de lessencyclus van de brandweer sowieso voor de school voor meerdere groepen op te starten. En dat zal beslist iets zijn waar we aandacht aan blijven besteden. Ik vond het ook heel erg leerzaam. En ik vond het ook heel leuk dat jullie dit voor ons deden op school. En dankjewel. Nog een keer? Ja, oké. 1, 2, 3. Ja, als jullie gewoon naar deze kant, dan is dat altijd goed. Ja? Ja?